We zijn al bijna het einde van het schooljaar hier op de Juliana van Stolbergschool. En dan moeten er ook een aantal dingen opgeruimd worden. Zoals deze kist met gevonden voorwerpen. En het is nu al de derde keer dit jaar dat we ze allemaal uitstallen, die gevonden voorwerpen. Met de vraag, kijk er eens naar of je misschien wat kwijt bent. Want dat is het gekke. Dit is de kist met gevonden voorwerpen die niet kwijt zijn. En dan vind je toch de meest wonderlijke dingen. Dat je denkt van, kijk, dat je handschoenen nu niet mist. Kijk, dat snap ik. Maar toen je ze verloor, zal je toch wel koud hebben gehad. En er was hier ergens, oh ja, hier een handschoentje met Elsa uit Frozen. Die wil je toch terug. Hè? Maar een van de meest wonderlijke dingen vind ik toch wel. Ik presenteer u hier drie schoenen. Ja, die horen dus niet bij elkaar, hè. Drie enkele schoenen. En het is niet van Dominee Otto, kun je het magazijn kijken of je de rechter ook hebt. Nee, die zijn er gewoon niet. Een broodbakje van Finding Dory. Een drinkbeker van Ravelijn van de Efteling. Allerlei petjes. Ik bedoel, dat wil je toch, die wil je toch terug. Speelgoed. Het meest wonderlijke paraplu van mama of papa. Allerlei dingen waarvan je denkt, dat mis je toch thuis. Want er blijken de meest wonderlijke dingen te gebeuren, ook in de gymzaal. Dingen die kwijt zijn, door elkaar raken en weet ik veel wat allemaal. Maar ja, dan ga je toch de volgende dag eens even kijken van, is het er nog? Nou ja, is het er nog? Er is nog heel veel. Dus papa's en mama's, jongens en meisjes, als je wat mist, ja, kom eens kijken. Heb je alvast handschoenen voor de winter en zo, weet je wel. Ja, we maken er geen uitdragerij van. Het moeten wel je eigen spullen zijn die je komt ophalen natuurlijk. Maar goed, ja, je kan zomaar ineens denken, ja, hé, hey, dat had ik inderdaad niet meer. Ik vind het een wonderlijke tafel. Nou, wie weet wie er allemaal op afkomen. Alvast een hele fijne laatste weken in de zomer. Hè? Bijna is het zomervakantie. Dus geniet nog even van die laatste weken. Hoi.